Leonardien Huyt, het zat er een beetje aan te komen, die degradatie. Jullie wilden strijden tot het laatste moment, dat hebben jullie gedaan. Hoe is nu het gevoel dan? Het seizoen een aantal spelers kwijtgeraakt, er Ja. gebeuren, 2 trainers opgestapt. Waar het precies is begonnen, Kloten. geen idee. Dat het, Ik weet wel dat het hiervan is. ten eerste dat we die paar procent die we hadden, dat we die strijd verloren hebben, denk ik. En, Wel, ik heb het hier prima naar mijn zin, alleen zijn er onderhandelingen. ja, dat het allemaal al een mooi kutseizoen is geweest. Dat mag je, dat mag je stellen, dat is het. Eigenlijk vanaf het begin. Hè. Moeilijke competitie staat, moeilijk programma. Veel gelijk spelen, niet winnen. Een Reiner die vertrekt, een groep die begint wat te wankelen, mag ik het zo zeggen. Die de balans wat kwijt is. En toen ging het eigenlijk al een beetje mis. Hè? Ja, ik vind het moeilijk om het te zeggen, maar ik heb het net ook bij andere mensen gezegd. Als je naar andere jaren kijkt, dan was het kwalitatief dit seizoen gewoon niet goed genoeg voor Cambuur. Maar ik vind wel dat we hadden kunnen strijden voor de play-offs. En ja, ik denk dat dat extra zuur is dat dat niet gebeurd is. Vind je dat jullie als groep daar iets hebben laten liggen? In de strijd, in de beleving, in het pakken van die laatste kans? Ja, denk ik wel. Ik denk dat je een paar cruciale wedstrijden hebt gehad. En dat je daar niet winnend uit bent gekomen. En, ja, dat had wel gemoeten, denk ik. Kijk de Graafschap, kijk Willem II. Ja, dan is het niet goed genoeg. Ja, had je na Willem II, want jullie konden natuurlijk niet zeggen het is klaar, maar allemaal niet het gevoel van ja, nou wordt het toch wel een hele moeilijke toestand? Tuurlijk weet je dat het moeilijk wordt. Maar ja, als je de andere kant bekijkt, dan zie je wel weer dat we vandaag, als je toch een beetje positief mag zijn, wel gezien hebben dat we hier 2 keer scoren en het PSV lastig maken. En, dat we gewoon, denk ik, de tweede helft de 4-2 dom weggeven en daarna de wedstrijd beslist is. Nou, zo mag je het zeggen inderdaad. En het is ook geen schande om van PSV te verliezen. Daar verlies je ook de competitie niet op, hè? Nee, zeker niet. Nee. Kijk, PSV is van een ander niveau dan wat wij hebben. Maar ik vind dat wij een goed tegenstand hebben geboden. Tot aan de 4-2. En ja, maar wat je zegt, het is... we zijn niet vandaag gedegradeerd, nee. Nee, dat lijkt me ook. Nou, je weegt de woorden, ik voel het aan. Ik begrijp dat ook, dat je dat doet. Teleurstelling is er uiteraard. Hoe dan ook, het is volgend jaar wel weer, ik durf het haast niet te zeggen, Topos, Almere City, Jong PSV. Het is eigenlijk, ja, wat voor gevoel geeft je dat? Kun je dat opbrengen? Om te janken. Dat is een ding wat zeker is. Dus daar... ja, dat besef is er nog niet echt, maar als dat komt, dan komt dat wel hard aan, denk ik. En ja, dan gaan we maar zien hoe we daarop reageren. Jij hebt bijgetekend, hè? Je blijft bij Cambuur of zit er iets in je contract dat je nog weg mag bij degradatie? Hoe is dat geregeld eigenlijk? Nou, ik ga niet praten over contracten. En, ik heb toen 3 jaar bijgetekend, ik heb nu nog een jaar. Dus nou, voor hetzelfde geld wordt het een jaartje in de Jupiler League ballen. En dan ja, gaan we zien wat het wordt. Maar en het is belangrijk is dat we nu even de teleurstelling moeten gaan verwerken. En kijken we dan wel weer verder.